Suzy en Raymond Kretskens zijn de laureaten van de 28e ondernemersprijs Herman Dessers. Dat werd gisteravond bekendgemaakt tijdens het event Onder de Sterren van VOCA Limburg. Via deze onderscheiding beloont VOCA een Limburgse ondernemer of organisatie die een uitzonderlijke prestatie heeft geleverd op economisch, cultureel, sociaal of wetenschappelijk vlak ten gunste van de provincie Limburg. Voor het ondernemerskoppel is het de kers op de taart, klinkt het. De winnaar van deze Herman Dessersprijs 2022 gaat naar Suzy en Raymond. Het ondernemerskoppel van Groep Kretskens kon dit jaar met de prestigieuze prijs gaan lopen. Ze zijn erin geslaagd een duurzame investeringsgroep op te richten met een sterke familiale basis. Ze zijn enorm fier na de overwinning. Oh. Ja, ik ben toch wel heel verrast blij, moet ik zeggen. Voor mijn bedoeling is dat wel heel blij. Suzy en Raymond Kretskens begonnen met een kleine slagerij en hebben ondertussen meer dan 1000 werknemers in dienst. Ja, we zijn een heel divers bedrijf waar supermarkten, de core business is, waar dan verticaal geïntegreerd een aantal voedingsbedrijven opgeënt zijn. En dan hebben we een zijsprong in de bouw 20 jaar geleden gemaakt. En dan investeren we ook in jonge, innovatieve bedrijven die we kansen willen bieden. De focus ligt op de Carrefour-supermarkten, waarvan ze er intussen al 20 in eigen beheer hebben. Ze zien deze beloning voor hen, maar ook vooral voor hun team. Ik denk dat men in de basis moet starten vanuit een bepaalde ethiek ten opzichte van iedereen waar men mee samenwerkt. Dat men naar duurzaamheid en toch ook naar die toekomst denkt. Ik denk dat we meer dan 30 nationaliteiten in dienst hebben. Wij geven ook mensen kansen. Wij werken veel met organisaties samen, gelijk arbeidskansen in Limburg. Intussen hebben ook 2 van hun 3 dochters een job binnen de groep.